excusez. Excusez, dames en heren. Dus, je probeert dan terug je toekomst. Sorry, dames en heren. Dat betekent ook dat je bijvoorbeeld seksualiteit ook een groot probleem bijvoorbeeld wordt. Ja, mijn vriend heeft het gewoon gedaan gemaakt. En ik neem hem daar ook niet kwalijk. Mm-hmm. Het feit als je met seks omgaat, is het niet alleen het fysieke dat telt, maar ook soms de lieve woordjes.